In het Nederland. Access Journaal. Vers van de pers. De Extra plaatst vandaag foto's van de aankomst van de delegatie uit Venezuela. De delegatie is aanwezig op Curaçao om samen met vertegenwoordigers van Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Nederland en ook mensen vanuit Bonaire te praten over de heropening van de grenzen met Venezuela. Die zijn in 2019 vanuit Venezuela gesloten en nu moet er een langzaam proces toe leiden dat de grenzen weer open gaan. Het overleg op dit moment is niet meer dan een technisch overleg dat de basis moet leveren voor een verdere opengaan van de grenzen. Nou, nu blijkt, heeft minister van Financiën Javier Silvania een brief gestuurd aan de minister van SOAW, Roetmilda Larmonie Cecilia, over het tegengaan van te veel overtime. Extra kosten die betaald moeten worden door de SVB moeten worden tegengegaan, aldus Silvania. Eerder was al bekend dat hij de minister van Justitie, Shelton Hato, hierover had aangesproken. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na el momento que você comini abo. In verband met de komende carnavalsactiviteiten wordt er geavanceerde apparatuur in gebruik genomen die ervoor moet zorgen dat DJ's of muziekgroepen niet te hard spelen. Dat heeft Jair Gonçalves van het ministerie van Gezondheid, Natuur en Milieu gisteren tijdens een persconferentie bekendgemaakt. Door middel van de geavanceerde apparatuur moet ervoor gezorgd worden dat het geluid niet te hard wordt voor iedereen die deelneemt aan carnaval. Het koninklijk echtpaar en prinses Amalia komen vanmiddag naar Curaçao. De bevolking van Curaçao wordt opgeroepen om de drie een warm welkom te geven. Vanaf 4:30 kunnen mensen langs de kant van de Annabaai gaan staan om te zien hoe de boot met de drie binnenkomt. Er zijn al veel voorbereidingen getroffen voor een bezoek van koning Willem-Alexander, koningin Maxima en prinses Amalia. Ze vertrekken zaterdag weer van Curaçao. Rond het koninklijk bezoek zijn veel voorzorgsmaatregelen genomen. Eén daarvan is dat er een droneverbod is ingesteld voor de komende dagen rond Curaçao Marriott Beach Resort. De koninklijke familie lijkt daar te verblijven en volgens de autoriteiten op Curaçao is het niet toegestaan om de komende dagen drones in de lucht te sturen. In de komende carnavalsperiode zal er veel aandacht worden gegeven aan seksuele voorlichting. Op die manier moet worden voorkomen dat meer mensen besmet raken met seksueel overdraagbare aandoeningen, de zogenaamde SOA's. Dat heeft de minister van Gezondheid, Natuur en Milieu, Dorothy Pieter-Janga, gisteren tijdens een persconferentie bekendgemaakt. Sinds vorig jaar overlegt Refineria di Curaçao met CPR voor de overname van de raffinaderij. In dat kader was vorig jaar een voorlopig akkoord gesloten over het gebruik van Bullenbaai voor de opslag van heel veel vaten olie. Dat akkoord loopt op 2 februari af en er is nog steeds geen vast akkoord tussen CPR en RDK. Wat gaat er met Bullenbaai gebeuren? Dat is de vraag die parlementariër Giselle McWilliam gisteren heeft gesteld. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.